Sander van der Heijden, afgelopen week voetbald in het Heerenveenstadion. Dat was heel aardig, maar nou op 31 oktober voetballen tegen Ajax. Wat doet deze wedstrijd met jou? Ja, dit ben de mooiste wedstrijd die je kan beleven. Of je nou bij Heerenveen, Cambuur of ONS of WPB of Sneek, maar je doet weer je voetballen. Ten Ajax is het mooiste wat er is. Punt. Rudy Man die had ooit één wedstrijd op een bank zitten in de arena. Heeft hij ooit tegen Ajax gespeeld? Ja, ik heb twee keer. We zijn toen promoveerd in 98. En hebben we twee jaar eerder divisie voetbald. En toen hebben we twee keer ook in de arena heb ik voetbald. En twee keer ten Ajax en twee keer in de midden staan, hè, zoals we dat noemen. Weinig bal aanraakt, veel rennen. En van het kastje in de muur speelde. Dus ja, dat heb ik daar toen wel meegemaakt. Ja. Dus dat was wel heel mooi. Sander, haast in aanloop van deze wedstrijd, haast over, wij komen in een verschrikkelijke rondo terecht. Maar dat gebeurt denk ik ook. Ja, dat moeten we heel realistisch weten. We kunnen allemaal wel zeggen van, we hebben kans om een ronde verder te komen. Kans hij altijd. Maar je moet wel realistisch blijven. Ik denk Excelsior was natuurlijk mooi en dat was ook nog terecht. Maar ja, ik zit natuurlijk wel een klas of 5, 6 nog hoger. En het is wel zo dat wij niet gaan inzakken of ingraven. Wij gaan wel volledig voor goals te maken en om een wedstrijd te winnen. En dat gaat gebeuren, die kan natuurlijk niet heel. Maar we gaan er wel voor, maar je moet wel realistisch blijven. Hoe stimuleert dan nou de jongens? Want dat is de 30-plusser. De jongere jongens, hoe gaat het nou met die jongens deze wedstrijd in? Nou, het enige wat zij moeten doen is gewoon genieten. En kijk, je kan eigenlijk niks fout doen in zo'n wedstrijd niet. En dat is, die jongens ook, die denken natuurlijk misschien ook wel van, oh ja, nou moet ik helemaal... Nee, het is gewoon net als een andere wedstrijd, het is 90 minuten. Alleen de tegenstander is 25 klassen beter. Alleen ze moeten hiervan genieten. En niet hunzelf extra druk opleggen, dat heeft helemaal geen zin. Lekker vrij uit de wedstrijd ingaan en gewoon van elk moment genieten wat je tegenkomt op dat moment. Sander, krijgt ook wat met van de hectiek die op dit moment in de vereniging heerst? Nou, niet zozeer wat er in de vereniging heerst. Alleen, kijk, je hoort natuurlijk heel veel dingen qua voorbereiding en zo, maar daar sta je iets verder vanaf omdat dat allemaal bestuurlijk is en met alle vrijwilligers. Dus je vraagt wel eens wat en je krijgt wel eens wat te horen. Maar dat meer de hectiek van, nou ja goed, kerst even naar Katen komen, want we moeten erheen. Nou ja goed, ik heb dus ook een website tussen aanhalingstekens opend van sander@katen.nl. Want op een gegeven moment werd er wel een beetje helemaal schijt ziek van. Ik snap wel dat iedereen erheen wil, maar ja goed, wij kennen zelf ook een Katen meer regelen. Dus die hectiek die... Dat was de muidel dat in het veld staat. Ja, dat is mooi toch, of niet? Ja, nee, maar goed, het is voor de club is natuurlijk verschrikkelijk druk met alles. En daarnaast... Kijk, de wedstrijd Harkema kwam er even tussendoor, terwijl dat gewoon de wedstrijd van het seizoen was in de competitie, wat heel veel geregeld is voor de club. En dat was eigenlijk even, die kwam er even tussendoor, want ja, alles in principe staat bij de club, bij wijze van, in teken van Ajax, wat moet goed geregeld worden. Maar ik neem aan dat de avond voor deze wedstrijd, dat Sander van der Heijden hem ook nog wel eens even omdraait. Nou, ik wil eerlijk zeggen, Henk, ik ben wat dat betreft wel een beetje nuchter, denk ik. Ik denk dat ik... De dinsdag trainen we hier gewoon en doen we lekker rustig en hopen dat we niks afkeuren. Dat moeten we even afklappen. En dan gaan we lekker slapen en dan worden we woensdag wakker. En dan gaan we lekker rustig ons voorbereiden op deze wedstrijd. En ik denk dat het echte zin, zeg maar. Dat je denkt van nou gaan we voetballen. Op het moment, dat komt bij mij pas op het moment dat ik hier echt op het sportpark kom op woensdag. Dus wat dat betreft, ik ben gewoon een hele simpele, nuchtere, vriezen, sneker. Nou, zet hem op. Ja, dankjewel. Jij moet.